Dit is de nieuwe gemeentevlaggen van Noord-Eerst-Friesland. Verleden week trok de volslijnde gemeente hier goed kat. Iedereen vond het een mooie vlaggen, want ja, die sterren, die nou wat ongelukkig op die vlaggen staat, die is wel heel herkenbaar voor uw mensen, voor de gemeenten die hier jeder en nou de gemeente Noord-Eerst-Friesland vormen. Verder heel zo'n sterren, Dokkum heeft 3 sterren, Dongerdeel heeft 3 sterren, Kollemelaan hier 1 ster. Dus ja, die ster is een heel herkenbaar iets. En vandaar dat er in die vlaggen waarom kwam is. Alleen ja, achterover jongens, zeg je van, ja, op het moment dat ze van, dat ligt wel een jodenster, hè. Dan denk je, ja, verrek, dat is ik zo. En het voelt meer mensen op dat de ster lijkt op de Davidster die de Joden in de Tweede Wereldoorlog dragen moesten. Het Centrum Informatie- en Documentatiecentrum Israël, het CIDI, neemt het schokkend. En bij antidiscriminatiebureau Toomba waard het als kwetsend meld. Ik kreeg een beeld van die vlag onder ogen en ik dacht, wat raar, wat doet een Jodenster of een Davidster op een gemeentevlag? Dus heel vreemd. De burgemeester neemt de kwestie tegen vervelend, maar zei daar de nieuwe gemeentevlaggen aan te passen. Je moet er dan actie op ondernemen, want ja, je wil net dat je vlaggen besmet is. Hè. Vooral met dit soort kwalificaties. En dat zou wel heel vervelend wezen voor de gemeente en hun inwoners, dat ze hun skamje matten voor hun vlaggen. Dat moeten we natuurlijk net hebben. Ik ben wel heel blij dat het zo snel omgezet is in de belofte dat het ontwerp aangepast wordt.